Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Daar zijn we weer. Zijn we weer op de Willem-Alexanderschool. Woehoe! Brecht tot het beste ontwaan. Nou, we zoeken het speellokaal. Het speellokaal is kwijt, maar we hebben het gevonden. Tada! En daar is dus Jan. Maar de vrachtwagen. Jan! Het zonnetje in huis. Nou, we hebben nou de doeken ophangen. Dus dat is altijd een superleuk klusje. Maar eigenlijk vind ik dat we eerst nog een bakje koffie maaien. Maar dat hing het ook even voor je mouw. En ons doen we eerst de achterwand. We kunnen eerst even de achterwand wel. Ja, we doen eerst even de achterwand. Dan komt ze lekker weer rond. Nou, en de vlier die light, de fjaansteen. Nou, techniek. Zit ik al, haast. Dus het giet als het sliet jaagt. Peeuw! Hey, hij doet het. We hebben inmiddels de boel opgebouwd. Gentleman. Zo, welkom, waar zijn wij? Knikkenwedstrijd uit de Maxima School. Yeah! Oh, wat was dit grandioos spannend, deze knikkenwedstrijd. De laatste wedstrijd van deze heerlijke speelweek, toch? Ja, top. Was echt top. Ja, het weer genieten, Marcinal. En nou, deze overwinning was zeer zoet. Ja. Gefeliciteerd, Romke. Ja, dankjewel. Oh, hij valt bijna aan mijn handen. Ja, nou, dankjewel, Tops. En on naar je weekend, hè? Tot na weekend. Hoi, hoi!